Kirsten Dijkstra, die zongt. En KD, ja. En Sietse van Essen natuurlijk, die kent iedereen wel op drums en basgitaar. Ja, drums heel belangrijk. En ik gitaar en zang, tweede stem. Dus ja. Kirsten, vertel het verhaal van deze band eens even. Hoe ben je bij elkaar gekomen? Wat wie de onleiding? De onleiding. Ja, het is een proceswist, denk ik. Maar we zijn begonnen als een coverband. Katie and the Good for Nothing Boys. We staan nog, hè? Ja, sorry, we staan nog zeker, ja. En op een gegeven moment dachten we van, we willen eigenlijk eigen muziek uitbrengen. En we hier voor de grap hier een keer een betocht van, we gaan een punkband beginnen. En toen we betocht Katie Fox's... van dat we bij dinges weer. Ja, Bikini Kill. Oh ja, we winnen bij Bikini Kill. Ja, optreden van Bikini Kill in Amsterdam. Want Sietse is dus een mentor in alle goede muziek. Dus we moesten er naartoe. Nou, dat vonden we echt zo'n geweldig optreden. Dus toen dachten we van, nou, dit kennen we eigenlijk ik wel. Toen gingen we betocht Katie Fuck Society. Maar toen dachten we van, ja, dat is misschien wel wat heftig. dat is te lang. Ja, toen is het Katie Fucks win. En nou, we hebben geweldige muziek geschreven. Ja, maar even nog naar Siets. oh nee. Ja. Op naar Amsterdam. Wat voor band is dat? Vertel eens. Wat? Welke band ging het? Vertel, wat is het voor band? Katie Fucks? Ja. Het is een band die, nou, ik zit hier even nu lezen, maar Katie en de Good for Nothing Boys, die heb ik altijd, zeg maar, Elfstedentochten op 3 sets van 3 kwartier. En dan moet ik laten 100 meter sprinten. Ik sta nog aan het wannen en dat is Katie Fucks. Oké. Dat is meer punk georiënteerd, maar ik maak wel mijn hardrock en rock invloeden. Maar in principe ben ik een punkband, maar net alle nummers met punk. Zo. Snap je het? Ja. Je bent trio. Ja, je ging naar Amsterdam. Wat voor band wie dat? Bikini Kill. Vertel eens wat over. Bikini Kill, dat is de Riot Girl Movement, hoe is dat? Ken je dat? Nou, dat is een van de belangrijkste bands van. En ik vond het belangrijk dat zij die zangeres even zeggen, want ik vind dat een hele goede zangeres. Ze heeft een heel leuk op het podium met z'n. En we vonden weer een prachtig optreden. Het weer wel fijn dat ze een heel kort net spelen, maar ze spelen met ze niet met een tournee. En ik kies ik nog nooit zoen, dus ik moet ze heel graag zien. Maar de koers geworden dus. En zij in een auto, en ik net. En dat is simpel. Wie hartstikke simpel. Het weer de dikste punt ben die ik ooit zoen had, denk ik. Nou, ik kon nauwelijks spelen. Maar het weer wel echt helemaal top. Pat, hè? Een beetje zoals ik. Zo. Ah, dat is dan gewoon een jongen. Ronnie. Gaan we naar Ronnie. Ik ben het. Ja. We gaan aan over de plaat, alles praten, maar even de basis. Punk, is dat echt een voorkeur van dit westen van de metal? Of hoe zit het daar? Wat ben die muzikale roots? Nou, de muzikale roots, het lijkt wel vrij breed. Maar ja, Siets is mijn muzikale roots. Dat wil ik graag dat ik dat zie. Ik weet wat je voor betellen. Nee, maar ik hou het zelf wel erg van bands als Nine Inch Nails. Maar ik wil Nirvana en dat soort dingen. Maar wat wel grappig is dat eigenlijk alle muziek die wij ooit maken hebben, Siets en ik, is automatisch al zit al een soort punk saus of punk feeling oerhinnen. En dat, nou, bij Katie and the Good for Nothing Boys gingen we daar vrolijk in verder. En hebben we dat alle treien blijkbaar. Dat is gewoon een attitude of zo. En dat past bij u. Dat veelt heel natuurlijk. Ja, maar punk is een lifestyle. Hè? Het is een houdingje. Ja, er hoeft net per se alle kleintjes te gaan. Dat hoeft net. Maar het is gewoon een idee. Dat is gewoon die eigen ding. Dat is het eigenlijk. Muzikaal is een heel andere kant op, vind ik. Wat zei ze? Muzikaal is een heel andere kant op, maar punk. Ja. Het kan rock and roll-achtig wezen, het kan echt hardcore wezen, het kan metal onderwijs, het kan alle kanten op. Het is een beetje attitude op een podium en als band, hoe kom je over? Dat is het eigenlijk. Kirsten, voor de punk. Ja. Ik een soort lifestyle die is altijd wel hoorn hast, of Ja, was dat ik denk letter het wel. ontdekt? Ja, ik denk ongepolijst, dat binnen we al wel wat, denk ik. En, en gewoon nou, heel erg zijn eigen plan trekken, denk ik. En net gewoon ondernemen wat er maar zijn wordt en daarin meegaan. Maar gewoon zelf erover nadenken en denken hoe het er zelf in was. En ik eigenlijk wel een houding in van nou, dat is ik nog, dat dingen ik weer voor je kennen. Dat je daar zelf ook een rol in hebt. Dus dat dragen we helemaal goed, denk ik. Wij zijn het belangrijkste uiteindelijk. Wij bepalen het, zeg maar. Ja, maar dat is wel belangrijk. Want dat wij, Lucas niks zo, we hebben een idee en dan gaan we uitvoeren. Ongeacht wat mensen ervan vinden. Dat die maar Katie een Good for Nothing Boys inderdaad. Maar ik mag Nothing meer, dat heel sterk zijn. Op een bepaald moment nou, dit is een plaatklinner van Nothing, maar die brengen we net uit omdat ze verzinnen dan net de meesten. Hadden we besloten. Hele goede plaat trouwens, echt weer. Dat is misschien wel de beste plaat die we maken. Ja.
Dat is jongens eigen plan. Ja. Ja. Hoe bevalt die podiumrol daar? Want ik had die op Bevrijdingsfestival hadden we die Sjoen. Toen eerst los van de punk, ik met mijn mooie glitterjurkje jongen. Dan probeer je de mensen wat te verleiden, het muzikale met. Nee, maar dan ben Bartes dus eigenlijk met die attitude. Ja. Is dat een beetje hetzelfde weer dat met deze punkplaten hoor oors worden? Wat is die rol in dat opzicht? Ik denk dat ik sowieso een heel soort verrooien ik ben in het leven. Dus elk moment dan kan het ik wel weer wezen dat ik toch denk van nou, ik heb nou geen zin om er verleidelijk uit te zien. Maar ik bet je er wel. Maar ik denk sowieso vind ik het leuk om op het podium te staan en om er een show van te maken. En dat vinden we alle wel. Nou, dus ik denk het is ook leuk. Meestal komen er voor entertainment. Dus dat is ook leuk om dat bieden te kennen. Had hij dat altijd al eens? Zo'n centrale rol op een podium? Nee, ik denk het eigenlijk net. Dat is echt vrij recent ontstaan. Het is ongelooflijk. Ongelooflijk hoe het zo evolueerd is eigenlijk binnen een hele kwaliteit. Wanneer je nooit aan het podium Simon bent en dan een boom, dan zit ze er. En dan moeten wij best wel nog een keer nog zingen te worden. Daar komt het op delen een beetje. Zo. Maar het is echt ongelooflijk hoe sterk ze maar zong. En de manier waarop ze doet. En de presentatie. En zonder probleem daar net bang staan. Maar zonder angst. En dan gaat ze ervan. Nou, dat willen wij graag dat het zijn. Maar dat kan lang niet iedereen. Zij heeft zich echt heel snel ontwikkeld. Hij doet dat nooit, hoor. Podium vreemd. Nee. Ik hoor helemaal niks. Ik zie op het podium. 15 hier week. Peter die speelt basketbal dan op het orgel. Maar ik sta hier dan en ik viel hem dik thuis. Wie dat goed. Ja. Ronnie, ik heb de vraag van nou, op een podium staan is dat wat oors dan op wijze in oefenruimte met een biertje bij wat noemen schreeuwen. Ik bedoel, dat hele podiumgevoel. Hast dat altijd al hoorn of hast het net of is dat dubbelhoer? Ik denk de eerste keer dat ik op een podium kwam, hiek ik wel direct zoiets van ging een soort knop om en dan ging het wel vanzelf. Maar ik moet wel zeggen, we spelen My Nothing voordat Sietse en ik het oernamen zitten maar samen. Dat ik hier die band volle jaar er al. En toen spelen we wel eens in Romein of zo, gewoon lieds. En toen de eerste keer dat ik echt met Sietse ging optreden, wie bij het 24-jarig jubileum van Friesland Pop. En toen, nou, dat wie wel even oors is, maar dat wie ik nog net weet. Maar ik denk als het Mattie echt wel een beetje lezen hoor, maar als net op een podium ging staan. Dat was ik heel goed ontwikkeld in nog leren. Dankjewel. Ja, dat is serieus, maar dat is wel mooi. Beide hadden zich echt vet ontwikkeld. Ja. En ik ging alleen maar achteruit. Dat is gewoon niet nodig. Ja, maar dat is de leeftijd. Ja. Hij is net oud, alleen zijn verleden is al lang. Hoe de band nou? Want dit is dus wat oors, zoals we hem kennen, als de Good For Nothing Boys. Ja, nou de Good For Nothing Boys. Dit is 2.0 wel eigenlijk een beetje? Nou, het is gewoon heel oors. De Good For Nothing Boys zien we echt zoiets van, nou, dat is... daarmee willen we gewoon een hele jongen in de kroeg kunnen spelen. En dat is wat Sietse zei, echt een oversterrentocht. Gewoon, dat is gewoon een hele hoop nummers van een hele hoop oude bands spelen op hun eigen manier. En dit is echt... In wezen ik wel een beetje punk, niet liggen op de manier waarop wij covers spelen. Dat is net zoals een normale coverband. Nee, dus wat dat betreft, we dienen het al heel erg op zijn eigen manier. Maar dit is echt volledig, alles is zelf betocht, alles zelf screwen, alles zelf opname. Dus van begin tot einde, zelfs de platen maken we zelf. Dus het is echt... Ja, als nog iets stafvoegen, maar dat is, zoals ik het zeg, de Katie en de Good For Nothing Boys zegt entertainment en fun. We hebben echt gewoon dat doen. En dit viel echt als kunst, als iets wat we u zelf doen, omdat we dit maatje moeten. Hoe is dat op mij maken? Hoe heim de nummers kreun? Een beetje trein of? Ja, nou ik denk dat het best wel uniek is, want in de meeste, eigenlijk bij elk nummer hebben we elk een eigen inbreng hoor. In de meeste gevallen het ziet ze eerst een beat en een baslijn maken. Ja. Hij is een simpele nummers, maatje. En dat Ronnie daar de gitaarpartijen bij schreeuwen. En heb ik de... Wat? Nou, dit is wel heel grappig. Want Sietse, we weer naar Bikini Kill West. En ze ziet ze, ik wil even basjes opnemen. Dus Sietse wat basjes opnamen en wat drum erbij. Ze zei, ik heb makkelijke punknummertjes. Ik dacht, nou, ik even tussen luisteren van, nou, met de gitaar. Ik zie het naar het luisteren. Ik denk, what the fuck? Hij echt gewoon... Dan een stukje 3 keer, dan 2 keer, dan 4 en dan 1 en dan vreemde oergangen, 48 akkoorden. Echt net simpel, net... Nou, het is een beetje overdreven natuurlijk, maar wie echt... Wie staan dat... Je ziet zelf ook een beetje van wat zij zo, dat is wel belangrijk. Wij zijn maar straaien voor die nummers. Uiteindelijk had iedereen een belangrijke rol in. Ik had een bas gemaakt. Ik denk, nou, er zit een beetje zang bij komen. Doet ze er compleet door de zang bij. Dat is niet een hele hoor nummer, dat zat ik in mijn hol hier.
Maar dat is niks, dat is juist mooi. Zij maken dus eigenlijk een eigen nummer van iets wat ik maken ga. Nou, dat is te prachtig. Ja, ik denk dat staat wel in Yes dat we eigenlijk al je een hele brede muzieksmaak hebben en ik een hele oren invloeden weer meenemen erin. Dus bij mij ik weer volle meer die popmuziek er ik weer in terug spelen, denk ik. Ja. Ik vind het verrassend wat er dan in bij komt. Ja. Nou, dat is prachtig. Die verrast willen. Wie toen ze trouwden, ben ik verrast. Ja, geef nou nog wel. De laatste roddels. Een mooi bruggetje, ziet ze. Even de juice. Oh, ja. De plaat, ben je er lang mee bezig? Wat is het verhaal zeg maar, van deze plaat? Nou, het ging eigenlijk heel snel. Wanneer weer naar Bikini Kill? Hoe lang lien is dat? Een ier, misschien. Wat? Nee, minder dan een ier. Nee, volle minder dan hier. Ja, wanneer weer een bikini kill? Ongeveer een ier. Toen hadden we heel even wachten en toen... Dat ging heel snel. We gewoon elke week, weet ik, vol een nummer of zo. Dat we echt, en toen, ja, dan komt het fine-tunen. En op het moment dat we het gaan opnemen, dan verhoor je nummers echt nog een hele hoop. Maar ja, dat ging echt net normaal snel. We hier eigenlijk net in de gaten dat we een album op maatje weer. En toen wie dat in één keer zo. Dus, Ja, zit en dan moeten we pas nog live weer oefenen. Want dan kunnen we de nummers nog net spelen. Hebben we de nummers al geleerd. Dan kunnen we ze nog net spelen. Dus dan moeten we dan nog een oefening voor live. Dat werkt ook een beetje vreemd, maar goed, zo werkt het. En met de nummers wel. Ja, hoor maar even. Er was natuurlijk een heel soort plaatopname in tussen. Is het altijd toch wel een beetje dezelfde manier? Of is dit toch weer op een andere manier gaan? Zeg maar, op locatie kan wel naar een studio gaan. Maar klinkt eigenlijk om ik altijd naar een studio gaan. De moderne tijd is mooi dat je maar computers en maar programma's die binnen Ableton door alles in. En dat is voor mij een ideaal programma. Wij kunnen gewoon thuis opnemen. En dan heb je alle tijd. Ik maak de drums, de beats. Dat is normaal, daar heb je echt een studio voor nodig voor goede drums opnemen. Maar wij maken die op een andere manier, dus dat is ideaal. Dat werkt het perfect, dus ik heb gewoon alle thuis. Ja, maar het was een heleboel tijd. Mijn studio is altijd, het is nog zoals ook nog maar, dan ben ik ook wat wurg. Maar je matten, dat je had de studio boekt. En dat kost geld. Dit kost helemaal niks. Het opnemen is echt een onderdeel. Jouw kisten maar even. Ja. Het opnemen van de nummers is echt een onderdeel van het ontwikkelproces. Want dan nemen we het op en dan jaren we het en dan denken we, nou, dat klinkt toch net helemaal goed. Of dan scoren we in het programma nog even wat met stikjes. Dus dat jet er ik bij het screwen van de nummers. Hij hem zelf ook helemaal ommixt? Ja. Oh ja. Ja, gruttendeels wel. Ja, mastering hebben we wel, dat hebben we net zelf hier, maar het mixen wel. En daar zit eigenlijk al een hele hoop in dat we zelf dat geluid willen bepalen. Dus ja, dan mag alles zelf doen. Het is echt punk, hè? Alles zelf dan. Dus, ja, doe het jezelf, toch? Ja, precies, ja. En wat ziet zij van dat? Nou, komen we gewoon een hele nacht terug en dan weer gewoon bezig met gitaardingetjes en zo. Oh, nog een keer proberen. Oh, zang nog even iets hoor. Nog een keer. En dat kan al, ja. Dat is ideaal. Ziet ze gitaar net sliepen. Dus, Kijk, wat voor ervaring is dit voor jou? Want dit zijn jongens die al langer met elkaar spelen. Ja. En die nog langer als de oren. Maar toch, de muzikanten, s'nachts terug, mixen, weet ik veel, ideeën, gekke dingen spuien. Ja. Hoe is het daarin? Hoe ervaart dit? Het is rustiger dan het leven dat ik ervoor hier. Nee, grapje. Maar nee, nou, het is wij zijn trouwd, dus ik ken hem al heel lang. Wat mensen? Dank je. En zij zijn al heel lang vreun en eigenlijk al heel lang een vreun van mij. Dus ja, daarom. Dus we kennen elkaar zo goed. Dus het is eigenlijk dat we gewoon, ja, het is gewoon heel gezellig om het elkaar terug te brengen. Dus het is heel leuk. Ja, het is altijd leuk. Ja, daarom. Dus, We hebben meestal in de plakken spelen. Ja. Even hoe in die song, hoe gaat dat proces? Vaak oer of juist net? Proberen ze het heel puur te horen? Of maar de 20ste take denk van nou is het klaar? Ik denk dat dat sowieso iets is van u, is dat we wel van de one take spinnen. Dus ik wil het net te vaak goed dan. maar we jaren wel goed van, nou ja, hoe klinkt dit nou? En dus ik heb heel vaak dat ik aan het inzongen, dat ik dacht, ja, nee, dit klinkt toch veel te soft. En dan is toch even weer, krijg ik even mijn oren attitude het inzongst en dan... ja, maar de plaat is wat oorzaaks live optreden. Hè? Ja, klopt. Maar het dan ik weer, op het moment als het dan injongst in de plaat en dan van, oh, dit werkt het eigenlijk het beste. Dat het dan ik weer invloed op hoe ze het dan live brengt. Dus het heeft eigenlijk weer gewoon heel de sound bepaald van hoe wat ik live doe. Dus mijn stem is bijvoorbeeld nou voller rauwer dan wat ik weer voor die. En dat was een live victim dus. Ja, dat klopt. Ja. Hoe ben je stemband? Nou. Uurtje schreeuwen bij wijze van spreken. Klopt. Ja, het is een jaloer. Dat krijgt het van. Daarna gaat die oerslaan, mijn stem. Maar,
is een trainen, dat is een spier. Ja, precies. Ja, ook geweldig. Wat een verhaal. Waar schreeuwt de teksten? Ik, ja. Oké, En daar is ik wat nummers kreun. Ook kun je het net al te volle uitlezen, vind ik altijd. Maar kun je in Grudline vertellen wat de tekst een beetje hoe ging? Jawel, ja, het is, ik heb wel, we hebben heel soort mooi maken de laatste 2 jaar. En dat, dus dat koe ik wel mooi kwijt in mijn teksten. Gewoon zowel in een relatie als dat mijn hart verstoren is. En dat ik gewoon op een gegeven moment besefte van, waarom ben ik eigenlijk zo? En wat de invloed van het geloof op mijn leven. En dat ik daar eigenlijk dacht van, hoe steek ik er eigenlijk in? Dus een hele hoop verwerking in een hele kwartier. En dat zit al in de teksten eigenlijk. De kost dus echt letterlijk van die oorskroeien dus. Ja. Dat is het mooie van muziek. Ja. Het raakt wel eng als dat deels met die publiek natuurlijk in wezen. Hè? Ja, ik denk dat ze wel misschien zo cryptisch binnen. Misschien dat ze het net direct ontdekken kerst wat er aan de hand is. Maar ik denk dat ik sowieso wel best een even persoon ben daarover. Dus dat, ik vind het... ik net saai. Dan krijg ik de deksel maar op mijn neus. That's life. Ja, zit ze nog maar. Hoe zoest de plaat op school? Want is het uptempo, rustige nummers? De meeste Al wist nummers het met uptempo. al wist al je vijfde versnelling werk. Het is, de meeste nummers zijn redelijk op tempo en kwad. Maar dan zit ik een heel mooi rustig nummer op. Maar vertolken dat wat ik ken. En dat is een heel mooi nummer. Hè. En dat denk je, dit is net punk. Maar ik vind het dus wel heel punk uiteindelijk. In zekere zin. En ja, dat zijn toch wel snelle nummers, kwad. Ja, en wel met melodieën, met leuke melodieën. Ik vind het zelf wel heel tevreden noemen. Ik ben er wel versteld van, maar het mag uiteindelijk. Zo snel. Hoeveel nummers staan erop? 10. Krijg je een bonusnummer, hè? Oh dat zit hier op de USB-versie, er zit nog een bonusnummer, dat zit een halve. Ja, dat is helemaal, dat is ook een mooi nummer. Hè? Ja. En dan live, dan hebben we nog wat covers erbij, die willen leuke nummers van de Runaways en dat soort dingen. Dan kwam ik aan het jongen. Dat is leuk dan. En wat reggae en wat skaat over er dan toch in. Om even tot rust te komen. Ik ben benieuwd hoe het gaat. Nou, we hebben dus nog nooit echt optreden. Maar dat wordt tijd. Hier try-out. Ja. In Grange. Ja, dat zou het net zo. In Grange. Ja. Dat telt dat eerst, denk ik. Oké, Ronnie nog maar even. De hoezen, wat ga je daarmee dienen, jongens? Wat is daar het verhaal van? Ziet ze, pak die hoes even. Ja, pak maar even. Let maar even zien. Ziet ze even onderwijs. Ik ga het vast inleiden. Oh ja. Nou, we hier een beetje het idee van als we een plaat gaan maken. Ziet ze een beetje outlined. Maar we hebben hier het idee van als we een plaat gaan maken, dan willen we dus echt op vinyl. Stil even, ziet ze. Ja. Hier ziet ze van, nou, dan willen we het op vinyl drukken, maar we willen eigenlijk iets unieks doen. We willen eigenlijk alles zelf maken. Dus we gaan gewoon platen van orenmuzikanten, Bach, weet ik veel. Allerlei klassieke platen. En toen dachten we van, Vivaldi. En toen dachten we van, nou, dan gaan we die gewoon zelf helemaal customizen. En dan krijg je dus onze LP erbij in. En plus nog de originele LP's. Dat is een beetje muzikaal opleid wordt. Wat? Bonusplaat. Ja, een bonusplaat, ja. Als ik hoor van die mensen, dan zijn we klassieke muziek aan. Toch voor mij. Ja, dat is iets dingen. Ik steeds vind ik niks. Kirsten, waarom deze titel van de plaat? Ja, nou dat weer een ingeving van Sietse. Cuckoo. Dat is de koekoek. En koekoek luidt het ei in het nest van een oor. Dus dat is het idee achter de plaat. We hebben het nest van een oor gebruikt, de hoes van een oor. En die, dat is het idee. Dan zit ik een beetje gek. Dat was ik ook bij. Ja. Maar je hebt hier nog iets, let even zien. Oh ja, het nestje. Verrassing. De eggs. Ja, we hebben het thema helemaal teruggevoerd. Ja. Iets speciaals voor jou, Willem. Ja, een mooi cadeau. Nummer 1, de allereerste van ons album Cuckoo. En dat is op de nieuwe En en op op Oi. Eye. Gouden Eye hebben we line. En daar zit hij in. Dus, Dankjewel. Super jongens. Ja, ik zeg maar even. Ja. Zit er eerst lip bij? het eerste leerpaar erbij. Dus kijk jongens, dankjewel. Super. De poster. Jouw keer wel even. Ja. Ah. Ronnie, maar even schaamteloos reclame of Kirsten, maak maar net fluit. Wat gaan jullie doen met de release en wanneer is het, et cetera, et cetera. Vertel dat ik het maar. zo best vertellen. Ja. Dan maak ik het best. Oh ja, mooi. Nou, 4 april in Mukkers vanuit Neushoorn. Door we album release, maar we hadden een soort een mini-punk festival van maken.
Want we dachten van, alleen nog wij is ik een beetje saai, dus er moet ik wat bij. Dus Jan Kobus Seuninga, de al onbekende Jan Kobus Seuninga, die komt en die giet op een, wat is het eigenlijk? Nou, ukulele. Giet hier wat punknummers spelen. Dan hebben we nog Be My Guest, hebben we er nog bij. Een jonge, het is, hier is het grungy, grungy hard rock voor softies. Nou, hele jonge gasten hier uit de buurt en die komen daar gewoon te gekke muziek spelen. En dan hebben we nog de Bad Speed Boys. Nou, oldschool, te gek. Dus dat zou veel... Punk, maar invloeden uit de hardcore, metal. Ja, metal! Ja. Stoner rock. Ja, stoner rock. Nee, dus een volledig gevulde jongen. Dus, En een plaatpresentatie dus. plaatpresentatie, ja, dat heb ik nog. Ja, dat is voor u het belangrijkste. Ja, jou ziet ze maar. Ja, want het is, daarnaast hebben we volgende week, snor is dat trouwens. Dan hebben we de release van de online, zeg maar, dat die te klein is. En dat doen we in Alkmaar. Voor Next Door? Ja, de Portfolio Next Door, dat is dan dat is live op internet te volgen. Livestream? Ja, livestream. Ik weet net hoe precies, maar je kan dat vinden. En dat is echt leuk, want dat is gewoon echt mooie live-opnames. Weet je dat? Nou, dat is prachtig toch? Ja. Hele leuke live. En mag je even vertellen dat het dan ook op Spotify is? Wat? En dat is op Spotify. Dus komende snij bij 44 Next Door komt dus alles op, ik direct op Spotify op dat moment. We spelen het eerst live daar dus. Dus dat is eigenlijk de eerste keer dat we het echt live voor het publiek spelen wat dan net voor u staat. En ja, en dan spelen we dus die nummers en dan komt het dus ook online te staan. Op Spotify en alle oren streaming media. En te vinden als KD Fax. Ja, KD Fux. Ja, KD Fux. Ja, dus, wat ziet ze zei. Ja. Dankjewel jongens. Ja. Go now, hey, to the